Een laatste list tussen het BFVW en deputaire Kramer hoe het liep-ijsziekje is op neer Utroen. Dat zei het boem van Frieske Voorwachten. Het boem wil dat de provincie een ontheffing jouwt op de natuurwet om het ijsziekje in te stingen, maar nevens het BFVW wil Kramer dat net. Deputaire Steert nemen Joet een besluit over het ijsziekje. Er kwamen meer dan 100 mensen nou op de informatie hoe de komst van een asielziekencentrum naar de Snitse Trekwaai in Ljouwert. De geerkomsten voor onrustig. Er wie wel een groep mensen die een bod zwaar gemaakt door de veiligers. Nevike Man die neemt de Rier van Ljouwert een definitief besluit door het AZC. Een bijzondere verschijning in de jachthaven van Snits. Daar spaant deze winter een otter om. Op de zwemplateaus van verschillende motorjachten is het best ontroffen, wie er vis kon eten is. Nevens zoogdierenvereniging Calutra is het heel uniek dat het best een plak in de jachthaven ziet. Meestal iets zie je otters net een plakje in de bebouwde kom, maar zit ze bij de Snitser maar. Jorrit Bergsma gaat net naar het WK Allround in Berlijn. Bergsma hopen nog op een onwiesplak op de 1500 meter bij de Wereldbekerwedstrijd in Stavanger. Zodat er nog maar strijden koe voor een plak op het WK, maar dat plak kregen er net. Hij riet nu al in de 5000 meter. In Stavanger wordt het komende weekend strijden om de laatste tickets voor het WK Allround. Doen even nacht ruimwetter, er stiet een zwarmige zuidwestenwind en het wordt 9 graden. Morgen eerst nog droog, dan volgt het rein. Bij een hudde ontwarmige zuidwestenwind. Het is maar 12 graden zacht.